Ik vind het altijd net alsof de grote kettingen over het huis getrokken werden. Het was een verschrikkelijk leven van al neerkomende kluiten, hout, scherven, ruiten die sprongen. En dat is een hel leven. De 6-jarige Gideon Dreven woont bij zijn ouders in IJsendijken als het Duitse leger Zeeuws-Vlaanderen binnenmarcheert. Dat kan ik me nog zo verschrikkelijk goed herinneren met die laars, met die stiebels op de keien. En dan precies dat ritme van die voeten. En dan zongen ze heel hard van wij gaan naar Engeland, wij varen naar Engeland enzovoort. En dat hoor ik nog. Daar hoef ik geen moeite voor te doen, ik hoor ze nog zingen. Ja. We varen tegen Engeland, Engeland. Ja, zo ging dat, hè. Maar zij dachten, wij stappen even over het water en we zitten in Engeland en dat veroveren we even. Zij hadden eenmansputten gegraven bij ons in het weiland. En daarop hadden ze takkenbossen gelegd voor de vliegtuigen dat niet zagen. Maar wij hadden een schaap. En dat schaap dat had van die jonge takken van die wilgen gegeten en die had die weggerukt natuurlijk van. Dus die camouflage was wat weg. En ik moest komen, ik was dan goed, een jaar of 7, 8. En hij zei, wie heeft dat gedaan? Maar ik wist dat wel, dat had dat schaap gedaan natuurlijk. Maar ik durfde dat niet zeggen, dus ik zei, ik weet het niet. En hij dreigde, en als dat nog eens zou gebeuren, en hij pakte zijn geweer, dat stond al tegen een boom, en hij pakte zijn geweer. Als het nog 1 keer gebeurt, doodschieten. Wat hij dan bedoelde, dat wist hij dan natuurlijk niet. Maar ik huilde terug naar mijn moeder natuurlijk, en van, ja, die dit en dat. En mijn moeder die was nog niet zo van prut. En die heeft die man van onderuit de zak gegeven dat hij dat nooit meer moest doen, want ze zou naar de veldwebel gaan en weet ik het allemaal. Ik kan me ook herinneren dat dus bijvoorbeeld de SS'ers toen er ook bij zaten en die dan dus iets verkeerds gedaan hadden. En die moesten dan in elke hand een munitiekist door de knieën en dan elke keer op en neer tot ze het niet meer redden. En dan moesten ze weer draaien, dan moesten ze rond draaien met die munitiekisten. En dat hou je natuurlijk niet zo heel lang vol, want dan word je draaierig en dan kwakten ze met die munitiekisten tegen de vlakte. De afweerschot, dat blafte overal. Dan buitelen die vliegtuigen naar beneden, optrekken, draaien, keren, om aan die stralen te ontkomen natuurlijk. Ik heb er ook wel eens eentje neerschieten, overdag. Ja. Die raakte ze dan boven Brestjes, denk ik. En die was in brand gevlogen en die brak in 2 stukken in de lucht nog. En toen zaten ze bij ons volop in de Duitsers en die juichten natuurlijk van ja, ze hebben hem. En dan riep er ook een van die Duitsers, het zijn er 2. Maar ja, die andere die ernaast stond, die was ietsje verstandiger. Die zei nee, het is er 1, die is gebroken. Wij stonden voor het huis met zo'n man of 10. En wij hadden niet in de gaten dat de Spitfires eraan kwamen. Die hoorde je alleen natuurlijk als je flink gas gaf. Maar ja, dan is het te laat. Dus zo die dag ook, wij stonden daar buiten en we kregen achter elkaar 8 bommen rond ons. Onbegrijpelijk dat je dat met 10 mensen die daar staan overleeft. Want 8 meter, dat is een heel klein stukje. Toen wij onder de tafel in het huisje zaten, want ze zijn in 2 series gevallen, 2 keer 4, dan was het net, ik vind het altijd net alsof de grote kettingen over het huis getrokken werden. Het was een verschrikkelijk leven van al neerkomende
kluiten, hout, scherven, ruiten die sprongen. En dat is een hel leven. Dat is een hel leven. Ja. Dan zijn we vertrokken en zijn we 600 meter verder gegaan om in een andere schuilkelder te zitten. En we wisten dus, ja goed, de Canadezen, of ja, de Alliëren komen, wisten niet, we dachten steeds Engels, we dachten steeds Stommies, maar het waren Canadezen. En wij hoorden, mijn moeder ging net naar buiten toe, en we hoorden een geratel over die weg boven ons hoofd. En dat was zo'n carrier, die dus vuur moest trekken, maar die stuurden ze langs die dijken. Ja, ze hebben altijd gezegd, als de Tommies komen, als de Galeren komen, moet je binnen blijven. Dus ze zeggen tegen ons nu van binnen blijven. En bij ons had er een ander gezin met kleine kinderen. En die waren op de Po geweest. En die man die dacht, ik kip dat uit, buiten. En dan ging je zo dat trappetje op van aarde. En dan had je een halve meter grond en daarachter was een sloot. Een diepe sloot. En hij dacht, ik gooi die Po leeg in die sloot. Dus hij haalt met die Po, die gangen, en die doet zo. En terwijl hij wil werpen, kijkt er een Canadees over de rand. Ze schrok zich te pletter. En die liep direct van Hollandais, Hollandais. Ja, en die Canadees keek en die knikte en die liep door. Met zijn manschappen liepen ze zo achter om die dijk door die sloot. Maar had hij 1 seconde eerder die Po gelicht, ja, ik weet niet wat er dan zou gebeurd zijn. Maar als je daar natuurlijk als Canadees met je onder spanning langs van die bunkertjes loopt, wat zit erin, dat wist je niet. En als ze dan naar je gooien, met wat dan ook, ja, dan schiet je. Of je gooit handgranaat of wat dan ook. Dus ook dat was een kansje boord.